Gadverdamme vieze strontmeer. Boom, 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 boom. Bang, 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 bang. Boom, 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 boom. Hoi, dit is mijn achterzin. Want ik ben hier op een burgerij. U zei melk 50 melkei. En kei in het land vind ik het allermooiste wat er is. En daarom wil ik in het zin zetten die een pak weidemelk heeft. Want dankzij het weidemelkkeurmerk kunnen we dit hebben. Gadverdamme vieze strontmeer. En daarom gaan we nu naar de supermarkt om een nietsvermoedende weidemelkklant te verrassen. Ja. Dat is goed. Ja, en dat is heel goed. Dat vinden wij hartstikke mooi. En daarvoor zouden we weer graag willen belonen. Zou u het leuk vinden om vanmiddag te komen kijken naar het melken van de dier? Waar? Bij onze boerderij. Ik weet niet of ik het weet. Leuk zou ik het wel vinden. Deze meneer kocht weidemelk. We gaan straks even kijken bij onze boerderij. Nou, welkom. Nou, zit als gegoten. Nou, hier staan ze dan. De koeien van uw weidemelk. Ja, ja. Dit zijn ze. Staan ze altijd in het land? Koeien staan in principe overdag in het land en 's nachts hebben wij ze binnen. Tot en met nou ja, de herfst. Als het niet meer kan, als het te nat wordt buiten, dan gaan ze naar binnen. Oké. Dan nemen ze zo meteen mee. Mooi. En dan mogen ze lekker gaan eten in de stal en dan worden ze daarna gemolken. Nou, we staan nu in de melkput. Ja? En hier gebeurt het natuurlijk. Hoeveel liter melk geven we? Nou, de koe geeft dus ongeveer 50 liter per dag. En dat wordt dan dus verwerkt Ja. tot de warme melk die u gekocht heeft in de supermarkt. Ja. En dan gewoon de weidemelk die we in de koelpak vinden. Ja. Nou Wim, wat vond je ervan? Ik vond het heel leerzaam. Dus beste meesken, als je hem dan voor dat koelschap steen, kies dan voor de weidemelk. Die kopen het er blied van. En ik natuurlijk ik. En ik ook. En Wim ik. En ik ook.